En dat is vanzelfs weer een spannend barren. De delegatie komt aan in het Felix Meritis gebouw voor de allerlaatste finale presentatie, oftewel pitch. De steden Maastricht, Eindhoven en Ljouwert mij nog één keer vertellen en sjenlitten waarom het Harrenstad de status culturele haardstad 2018 had. De spanning is bij gewoon mensen aan te lezen. Bij de muzikanten, Bigeliks Nienke Laverman. En ik, burgemeester Kronen van Ljouwert, is onwijzig. Het is spannend omdat je natuurlijk ontzettend goed hebt voorbereid. We hebben vanochtend nog even net 2 uur in een hotel hier om de hoek geoefend. Laatste dingen, puntje op i gezet. Ik zie de spanning gewoon een beetje op je gezicht. Nou, dat heb ik voor een vergadering ook altijd. En zelfs als ik moet sporten op mijn lage niveau. Maar het is ook goed, je hebt een soort adrenaline. En die heb ik wel. Nou, de stropdas kind wat losser, hè? Want het is echt Ja, te smoren. Hè? Ik denk dat ze straks zullen zeggen, jasjes hoeven niet aan. De gemoederen rennen net alleen qua spanning op. De temperaturen in het gebouw binnen meer dan tropisch. Doch schiet elke niet een stoef terug, want het komt er nog 1 keer echt op aan. De puntjes matten krekt op de i. Dit zijn de laatste loodjes. Ja, om 4 of jouw is het gebeurd. Ja, dit is spannend, denk ik. Ja, nou, tot nu toe ben we erin geslaagd om steeds te dwaan zoals we dwaan worden. En ik keer naar vrienden dat nog gebeurt. En dan komen de juryleden binnen. De door giet dicht voor u. Bij de presentatie is de passen net welkom. En dan, na oorloeren wachtjen, giet het door verriepen. Beswit komen de delegatieleden uit het examenhok. Maar belangrijk, maar een goed gevoel. Echt als een voetbalspel. Tak, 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 tak. Dus dat ik een heel goed gevoel. Ja, ik ken het beter. Ik denk dat we net beter doen als nou. We hadden alle antwoorden. En ja, je weet nooit hoe zij het opvatten. Maar ik denk dat de antwoorden klopten. Ja, ik ken helemaal niet iskaten hoe het wat die oren doen natuurlijk. Maar ik heb een ontzettend goed gevoel. Vooral bij dit bidboek en dit verhaal. En hoe het werd oerbracht, hij sluit heel erg aan bij de gedachten. Dus Marcin al als een soort liedse mierskip hebben we hier staan. Ja, het is een soort wedstrijd hè, die je gelopen hebt. Een beetje een marathon. Nee, we zijn wel tevreden. Het is goed gegaan. En de reacties van de juryleden in Jim daarom? Ja, die ben ik goed. Dan ben je een ovatie. Ik verhoog mijn inzet van 51 naar 52%.